parlementariër aan Zadi, die geeft eraan dat de 70% welke de regering wil geven, bij lange na niet voldoende is. Als de devaluatie meer dan 60% is, is de 70% dus in feite slechts een druppel op een hete plaat. Maar hoe zit het met de niet-ambtenaren? Hoe zit het met mensen die bij de particulieren werken? Moeten zij ook niet in aanmerking komen voor een verhoging? U hoort parlementariër Aan Zadi in gesprek met CBN Prime Alert. Ik begrijp volkomen dat delen van de bonden niet akkoord kunnen gaan met de toezegging van de beloofde verhoging vanuit de overheid. Omdat natuurlijk, als je de zaken volgt, duidelijk is aangegeven met hoeveel procent, ja, 68 inflatie. Ga maar na. Je geeft een toezegging, verhoging, waar steeds is gefocust op landsdinaren. Ik juich het toe. En daarom had ik het ook hier aangegeven. U geeft aan, ik zal natuurlijk niet in discussie over het bedrag, maar ik geef wel aan, ik begrijp de bonden die natuurlijk niet akkoord kunnen gaan. Want als we kijken naar de inflatie, ja, dat heel verschilt, veel verschilt met wat de regering voorstelt. Daarnaast, het gaat om de prijzen in de winkel. Het gaat om alle subsidies die straks worden afgeschaft. Het gaat erom de verhoogde benzineprijzen die natuurlijk gevolgen hebben op alle gebieden van goederen en diensten. Dus als je nou zegt 17% of een deel wordt toegekend, de eerste maand, nou weet ik niet meer precies welke maand, maar waar het om gaat, ik kan meegaan dat er bonden zijn die niet akkoord gaan. En daarnaast, wanneer wij hier, ik had aangegeven, u praat over de landsdinaren, ik juich het toe. Hoe weinig het ook is, u doet als regering gebaar, waar natuurlijk ik ook erbij haal, dat is bij lange na nog niet voldoende. En mijn vraag was toen gelijk, wat gebeurt met de particuliere sector? En daarmee heb ik ook gelijk als voorbeeld, de boothouders behoren tot de particuliere sector. En ik weet, vele van mensen in het land, mensen die in de informele sector werken, de particuliere bedrijven. En als ik ook het voorbeeld mag nemen, mensen als u, ja, die staat niet op een loonlijst bij de overheid. Wat gebeurt dan met de mensen? De beantwoording was, er is 800 koerscompensatie en 1000 gulden voor ondersteuningstoelagen. Maar mijn vraag is natuurlijk, hoe komen de mensen die niet in de overheidsapparaat zitten, die niet in de, op de loonlijst van hun zitten? Hoe zitten mensen bij kleine eenmansbedrijven, die mensen die misschien 4-5 mensen in dienst hebben? Er was toen aangegeven dat er ondersteuning van COVID, maar de minister had het hier ook een keer gezegd, dat die COVID-ondersteuning is afgebouwd. Monino demoro, maar weet u hoeveel van die mensen die hadden geregistreerd, ze zouden gebeld, ze zouden beantwoord worden? Nada. Nul. Er was ook geld gereserveerd voor de getroffen landbouwers. Ik praat over Kamerwijnen, waar ik direct betrokken ben, waar ik de mensen had begeleid om naar LVV te gaan. Ook daar is tot vandaag nul. Wanneer vandaag zaken in DNA, bij de eerste openbare vergadering was het ontwerp wet money laundering en gelden die uit de criminele circuit, ja, komen, hadden wij ook een aantal vragen gesteld. Ja, en ik ga het natuurlijk aankaarten. Mijn collega Shang heeft cijfermatig zaken naar voren gebracht. En dan kom ik weer op terug. Wanneer wij die vraag al eerder, toen minister Financiën, was dat donderdag, help me even de dag. Ook die vraag is gesteld. Mensen gaan naar buiten met zoveel geld, wisselen in Amerika, komt terug. Er is geen duidelijk beeld van waar komt het geld. Wordt er dan, wat men zegt, geld waarvan de economische oorsprong niet bewezen kan worden, circuleert dat in het land? Dat zijn vragen die gesteld worden. En dan gaat de minister van Financiën voor mij simpel antwoorden, dat
is niet zo erg. Het is te verwaarlozen, woorden in datzelfde context. En ik gaf een voorbeeld, wanneer een broer mij een 100 gulden geeft of 50 gulden, dat is te verwaarlozen. Maar daar gaat het niet om, meneer Ganesh. Meneer, mijn collega Shang heeft dat cijfermatig zaken op een rij gezet. Dus was mijn vraag natuurlijk, wanneer er steeds wordt gegild over prudent beleid, ja, zaken dat transparant moet zijn, heb ik dan ook aangegeven, dit is niet van dat, het is ver van prudent en transparantie. En als de regering met zo'n initiatiefwet komt, en ik neem aan dat u hebt kunnen volgen, de vele kritische vragen, wie wordt straks geholpen? Want u weet, kwestie surfen dwarrelt nog steeds in ons hoofd, omdat wij ook de informatie hebben dat er nog steeds staat ingeschreven. En wanneer dit soort zaken zijn geantameerd in het hoogste college van staat en wij nog geen echt antwoord, heb ik via een interruptie de voorzitter gevraagd, na de vele uiteenzetting van de collega's die in de commissie zitten en buiten de commissie, vraag ik de voorzitter om initiatief te nemen, in dit geval de verantwoordelijke het ministerie, ja, die de wet naar hier heeft gebracht, naar DNA, om zijn tijd te nemen en dat allemaal, en dat is niet alleen vanuit de oppositie die naar voren is gevraagd, ook meneer Gayadin heeft van zijn kant zijn betoog gehouden, ook de voorzitter, mevrouw Mangere, heeft het ook aangekaart. Laat ze de tijd nemen om de zaken goed uit te spitten, want het moet niet een papieren tijger worden. En het moet ook niet zo dat doordat zaken onduidelijk, niet duidelijk daar wordt verwoord, u weet het is niet de man, u en ik op een loonlijst en noem maar op. En daarom heb ik ook de vraag ondersteund, vooral als ons land wordt getypeerd als een narcotica staat, noem maar op. U weet, in 2018, of kort voor de verkiezing, die 19,5 miljoen, dat volgens Nederland, ja, praktijken die het daglicht niet schuwen. Kijk hoeveel jaren we verder zijn. En als ik het goed heb, was de zaak ook naar de rechter en de zaak had Suriname gewonnen. Maar tot nu toe kwam het geld niet terug. Laat ze daaraan, en het is ook om het imago van het land op te vijzelen, want u en ik blijven hier in het land. U en ik moeten gaan werken dat het imago van het land gered moet worden. Niet door één of twee personen, die natuurlijk via allerlei slinkse wegen, maar zichzelf zitten verrijken. Als we praten over prudent en transparant, en er wordt een wet aangenomen, dan zullen we misschien langer over die wet moeten gaan, maar laat het goed en duidelijk zijn. En misschien hebt u ook gehoord, het heeft mij heel veel moeite gekost. Ik mag van de gelegenheid gebruik, meneer Ganesh. Het heeft mij heel veel moeite gekost om de boothouders te overtuigen. Want hun visie was, als ze maandag niks horen, gaan ze platleggen. Ik heb gezegd, ik ben geen boothouder. Ik maak ook nauwelijks gebruik van de boten. Maar ik zit als DNA-lid, als bewoner van Kamerwijnen, wel een dilemma van, jongens gaan het werk neerleggen. Gaat alleen maar de situatie verergeren. De bewoners worden gedupeerd. Dus ik heb de jongens toch proberen te overtuigen. Want ik heb hier direct de vader des vaderlands, de president, gevraagd om aandacht te besteden. Hij heeft beloofd dat hij al heeft gesproken en dat er heel gauw en ook gesproken gaat worden over de aangepaste marktconform prijzen. De brug was ik vergeten dat aan te katten, heb ik vandaag aan de VP gevraagd. Want meneer Ganesh, het moet maar één fout gaan en iemand valt daar in het water. En het is bijna 13 tot 1500 die dagelijks over die brug. En vandaag heeft de VP gezegd dat de president al daar geweest is en opdracht heeft gegeven dat deze steiger prioriteit moet krijgen. Maar ik snap het niet, waarom geen prioriteit? En het zijn mensen die bij SDVS over op alle ministeries werken. Weet u wat het gewicht van op en neer van plus minus 1500 mensen over de ding? En als u gewoon naar de rivier kijkt, in abdekati futeka chimbota abrakano foto, alleen maar om die drukte, om die dure benzine, om die file te vermijden. En ook kost geld en tijd. En dan zitten we zo te grappen.
Ik zal niet vervelen, meneer Ganis, om het elke dag te herhalen. Welke podium ik ook krijg, of het nou via uw medium, of het daar in DNA, zolang dat niet is gedaan. Het is mijn plicht. En ik wil nog niet eens praten over nu Amsterdam. Het is al een maand terug dat de minister van Onderwijs heeft geantwoord dat zij zelf erop zou toezien. Ik ben nog niet gaan oriënteren, maar van de week zal ik weer daar gaan en ik zal ook weer rapporteurs doen. En via uw medium de zaak weer aankaarten, meneer Ganesh.